Door het plotselinge versterren van de in Dokkum bekende horecaman Andries van der Meer wie de toekomst van het hotel even onwis. Het hotelrestaurant staat nu onder leiding van 2 nieuwe exploitanten. De eigenlijke motivatie was dat wij de vrouw van Andries hulp wouden bieden om het hotelbedrijf door te zetten. En we dachten van als een hotel dicht gaat, dan gebeurt er ook niks. En niks is ook maar niks. En omdat de plannen en de gesprekken al vanaf begin dit jaar er waren met Andries ook en samen met Elsina, kwam bij ons direct de gedachte van god ja, wat is gebeurd, dat is verschrikkelijk natuurlijk. Maar toen hebben we al vrij snel gezegd van misschien moeten we gewoon zeggen dat wij ervoor staan om hun hulp te bieden. En met het team wat er is dan door te draaien tot eind dit jaar. De eerste weken was heel vreemd. Er komt heel veel op ons af natuurlijk. En heel veel is onbekend. Eigenlijk alles was onbekend. Er was niet heel veel duidelijk. In de eerste gesprekken met personeel bleek ook dat wij uiteindelijk heel weinig personeel overhielden om de tent mee te runnen. Dat heeft geresulteerd dat we een paar nieuwe hele leuke mensen hebben aangenomen die ons heel goed helpen, waar we heel blij mee zijn. En dat we eigenlijk tot 15 september zo willen draaien. En dan van woensdags tot zaterdags open. En dan de rest van de week zijn we geopend voor gereserveerde hotelgasten. Want we hebben een contract met een reisbureau uit België, Vos Travel. En zorgen dat iedereen die hier gereserveerd heeft, dat hij ook goed wordt geholpen. Intussen bij Richard en Sander druk dwaande maar de toekomstplan van het bedrijf. De toekomstplannen zijn hoofdzakelijk in eerste instantie volledige uitbreiding van het hotelgedeelte. Dus wij gaan opschalen naar een 12, 13 kamers. Dat doen we in samenwerking met bouwbedrijf Dijkstra Drijsma hier uit Dokkum. En het restaurantgedeelte zal ook vernieuwd worden. Dat wil zeggen, er komt een nieuw sausje eigenlijk overheen. Het moet weer wat meer van deze tijd worden. We proberen natuurlijk wel de sfeer van de meer zoals het altijd was toch wel te behouden. Maar ja, eigenlijk de focus op van deze tijd. Dus er zullen wel vernieuwingen en modernisering plaats gaan vinden. Voor de gasten zal het betekenen dat we ook meer arrangementen gaan aanbieden, meer mogelijkheden. We hebben hier natuurlijk, als je hier naar de omgeving kijkt, hebben we tal van mogelijkheden om ze hele leuke arrangementen te bieden. En voor het personeel, wat we trouwens nog zoeken, dus voelt u zich geroepen, we zoeken nog een kok en we zoeken nog personeel in de bediening. Die mogen zich graag bij ons aanmelden via onze e-mailadres. Ja, we zoeken eigenlijk gewoon gemotiveerde mensen, waar we als een leuk team verder willen. Zoals we normaal zelf ook zijn, doe maar gewoon, dan is het goed. En zulke mensen zoeken we ook hier.